De leukste 5 of 8-daagse reis voor opa's en oma's vindt u nabij de Ooipolder in Millingen aan de Rijn, bij Hotel Millings Centrum. U kunt elke middag genieten van diverse uitstapjes, onder andere een bezoek aan de breierij, advocaatje proeven bij de Aalshof en winkelen in Kleven. Elke avond wordt u vermaakt met onder andere bingo en oud-Hollandse spelen. U kunt individueel boeken of met een groep. Bel voor meer informatie met Adrie Hendriksen.